Goedendag allen, ik ben luitenant-kolonel Ballon. Zoals je weet is het inmiddels 81 jaar geleden dat wij bevrijd zijn door de Amerikanen, Canadezen en Britten. Dit was voor onze voorouders een zware tijd, zowel als burger als militair. Hier hebben we meerdere leven gegeven en zullen worden herdacht. Bij deze zullen wij herdenken van alles die ons verlaten hebben in deze tijd. Hiervoor hadden wij 2 minuten stilte.